Ja, een goede stage gehad en nou ja, dan is het altijd natuurlijk wel een klein beetje afwachten hoe je terugkomt. Nou ja, dan zeker de hectiek van de Vlaamse koersen, dat is altijd even wennen. Maar ja, ik kwam er wel redelijk goed in vandaag. Ja, je kwam er wel redelijk goed in. Je wint. Hoe is dan het gevoel vanaf begin af aan? Is dat dan toch afwachten hoe dat gaat lopen tegen het einde? Ja, zeker afwachten. En ja, het was natuurlijk ook een beetje een vreemde koers na die neutralisatie. Ja, maar hoe gaat dat? Hoe voel je daarna? Maar ja, ik ben wel heel blij met hoe de koers verliep. Ja, welke conclusie maak jij dan voor jezelf op na dat blokhoogte stage en dan nu hier winnen vandaag? Ja, het is sport, je moet niet te veel conclusies trekken. Gewoon weer hiervan genieten en dan langzaam de knop om naar de volgende. Ja, maar ik kan me wel voorstellen dat je er wel iets van vertrouwen uithaalt, toch? Ja, nou ja, het is een fijn gevoel natuurlijk om te winnen. Ja. Zeker. Ja, de omloop voor het eerst, deze voor het eerst. Er staat er nog één op het verlanglijstje voor het eerst. Je kunt met een goed gevoel naar de ronde in Roubaix, toch? Ja, natuurlijk neem je hier goede moed van mee. Dankjewel. Hey Marianne, inderdaad, welke koers staat er nog op jouw verlanglijst na al die hiaten die je bent aan het uitwissen? Nou, het voelt niet als het uitwissen van hiaten, maar ja, natuurlijk mooie koersen om te winnen. En zeker ook mooie koersen om voor het eerst te winnen, maar ik heb geen verlanglijst die ik aan het afwerken ben. Ja, de voorbije weken werd er voor die ronde gesproken over de blokken van Lidl Trek, van SD Works. Is het moeilijk om jou daartussen te gooien? Nou, we kunnen natuurlijk allemaal wel zien dat zij zijn sterke teams hebben en sterke blokken hebben. Maar ja, goed, we staan natuurlijk ook wel met meerdere ploegen aan de start. En het zal zondag opnieuw een hevig gevecht worden, denk ik.